Nou, het is lamentabel dat het is gebeurd, maar het is ook ergens terecht, maar comprende. Het is begrijpelijk dat mensen zich zorgen maken en dat ze het zat zijn. Dus ja, ik blijf zoeken naar een connectie naar de verbinding, zodat we met elkaar kunnen praten en samen naar de oplossing kunnen kijken. Natuurlijk moet er nu actie komen, ik wil ook nu actie, maar je moet eerst het probleem goed begrijpen. En dit valt niet van de ene dag op de andere dag uit de lucht door mensen van de ene afdeling naar de andere afdeling te verschuiven. Als ik mensen nu van de districten weghaal, krijg je hetzelfde probleem overmorgen met de districten. Dus we moeten het met elkaar doen. We moeten met elkaar praten, we moeten met elkaar zoeken naar de oplossing. Nou, de president, hij heeft brieven gestuurd en hij heeft verzocht om voor de 15e met een antwoord te komen. En daar geven we gehoor aan. Hij krijgt antwoord voor de 15e. Maar ik blijf hem uitnodigen om met elkaar in gesprek te gaan. Zeker als je iets over iemand wil zeggen, is het goed om eerst met die persoon in gesprek te gaan. Voor mij is altijd welkom. Town Bombini hier, weet je wel. Ik wil samen met hem samenwerken om aan de problemen op te lossen.